Contante betalingen voor algemene kinderbijslag en COVID-19 sociale steun wordt voorlopig stopgezet. Dit zei Angela Salmo, zij is directeur van sociale zaken, gisteren op de persconferentie van het COVID-managementteam. Wij willen toch nog de mensen van de crèches uitbetalen, zegt de SOSAVO-directeur. Wat we wel trachten te doen, vooral voor dat gedeelte van de crèches, is om erachter te komen wat alle bankrekeningnummers van de mensen zelf zijn, zodat we dan kunnen overgaan tot het overmaken van de gelden. De mensen die geen bankrekeningnummer hebben, hoeven niet bang te zijn, omdat zodra de periode achter de rug is, zij sowieso in aanmerking zullen komen van hun steun. Als het gaat om de registraties bij het ministerie van Sociale Zaken, dan focussen we ons meer op de registratie van de crèches en peuterscholen die niet eerder geregistreerd stonden bij ons. Die worden dan conform de wet de illegale genoemd. Die kunnen zich nog steeds opgeven bij ons. Maar wat wel zo is, en daar moet men wel van bewust zijn, over de maand mei 2019 zijn wij al geëindigd met de registratie. Dus iedereen die tot en met 29 mei geregistreerd staat bij ons, die worden dan allemaal uitbetaald over de maand mei. De personen die zich vanaf maandag hebben laten registreren, worden eerst gescreend, benadrukt Salmo. Daarna zullen zij telefonisch worden geïnformeerd of ze wel of niet in aanmerking komen voor de steun van 1500 SRD. De mensen die al geregistreerd staan bij het ministerie van Sociale Zaken en Volkshuisvesting, die hoeven zich niet meer te registreren over de maand juni. Omdat wij onze data samen gaan plaatsen met de data van het ministerie van Arbeid, als mede het ministerie van Financiën, om ervoor te zorgen dat er geen dubbele betaling hebben plaatsgevonden en dat waar de registraties moeten plaatsvinden, dat het op de juiste plek aankomt. Voor wat betreft de registraties om in aanmerking te komen voor steun, die registraties lopen wel gewoon door als mede de screening. We hadden wel begrepen dat er een misverstand was voor wat betreft de registraties aan de Gongrijpstraat, waarbij zou moeten zijn aangegeven dat alleen jouw formulier dat je hebt ontvangen ingediend moet worden. Nee, het formulier als mede de diverse bewijzen om te kunnen aantonen dat u daadwerkelijk werkloos bent, onverminderd bent gaan verdienen vanaf te rekenen 15 maart, dat ingesloten wordt en wordt afgestaan. Directeur Angela Salmo van Sociale Zaken. Het ministerie zal de contante betalingen van algemene kinderbijslag en de COVID-19 sociale steun tijdelijk stopzetten.